Ik ben vrij gauw naar binnen gegaan om hier te blussen. Op een gegeven moment ben ik erbij halen, toch een collega van mij, mijn compagnon. Die zei, dit is je leven niet waard. Heel terecht, op dat moment kwam het plafond al naar beneden. Voor Club 33 is al een sneeuwen een joen om neer te verjitten. De brutst een flinke brand uit in de discotheek, wielst nog een gast binnen wie. Netjes steende dat iedereen op die het boeten komen koeien, wie het een wiere nachtmerrie. De slipste, amper, zeg maar. De volgende dag, je gaat er maar heen om te zien wat er van is. Ik moet zeggen, van de boetenkant juist minder dan dat ik hier tocht. Als juist, dan had het vuur echt behoorlijk huisvest, zeker in het dak. En dat wie ik flink schrikken voor biljartvereniging Jan Wiemers. Ze zitten namelijk op de boppenverdieping van de discotheek. Die midjes wie er nog een toernooi spelen die eens op snijn verder gingen zoeken. De zaterdag was uitgespeeld, dus bij 6 uur naar huis en er was verder helemaal niks aan de hand. En nou ja, dat schiet er van alles door je heen. Oh jee, van hoe komt dat met die finales? Ja, het zijn maar bijkomstigheden, maar dat zijn wel dingen die door je heen flitsen. En je ziet dat water, dat vliegt aan alle kanten bij het pand langs. Het was allemaal rook. Dus ja, het is onbeschrijfelijk wat er dan door je heen gaat. We hadden ontzettend volle werkjes, dus ik ben nog geen hier en dit is al je voort. Maar dat valt te relativeren bij het feit dat ik in gewonnen ben. En de brandweer had echt erger van komen. De ponden hier stond dicht op elkaar. Ja, als dat eerst zegt, dus dan toch van dit gaat echt helemaal. En wij vrezen van de omliggende ponden. Maar de brandweer had echt een wereldprestatie geleverd. Bij de biljartclub is er geen bronzekeer, maar wel wetterskeer. Duidelijk is dat de biljarters hier net blauwe kennen, maar gelukkig zijn er al nieuwe opties in zicht. Voor de lange termijn lopen er op dit moment gesprekken. En daar kom ik in een later stadium naar de leden toe wel even op terug. Daar doe ik nu nog geen uitspraken over. Of het Club 33 een toekomst had, is nou nog maar de vraag. Om nou te zeggen of er de toekomst is of net, dat is echt te voorbarig. Dat weten we net. Er zijn hectische dagen geweest natuurlijk. We moeten even de tijd nemen om te zien wat de opties binnen. Ik heb geen idee, ik heb zoiets nog nooit meemaken, gelukkig. Maar ik kan net zeggen dat dit het einde is, ik kan net zeggen dat dit net het einde is.